ik denk dat oer een mooie stimulans kan zijn om een aantal dingen anders te doen in het onderwijs. Je hebt het over allerlei open lesmateriaal, wat je kunt gebruiken, wat je kunt verrijken, wat je terug kunt geven. Maar misschien is wel belangrijker wat daaronder zit, namelijk dat er meer co-creatie ontstaat en dat je daardoor eigenlijk een stukje cultuurverandering aanbrengt in dat onderwijs. Als het je lukt om gezamenlijk dingen te ontwikkelen, terwijl de docent nu heel erg op zichzelf gericht is, is dat een forse verandering. Ik denk dat het waardevol is, dat het onderwijs er beter van kan worden, er leuker van kan worden. En ik denk ook dat het een goede manier is om je als onderwijsinstelling te profileren. Voor Saxion geldt dat voor ons bijvoorbeeld, ons zwaartepunt is high-tech smart materials, nanotechnologie. Nou, je zou je kunnen voorstellen dat je eigenlijk bijna verplicht bent voor jezelf om op dat gebied mooie lectures in de openbaarheid te brengen, zodat er meer mensen van kunnen leren en kunnen genieten. Wij doen pilots met weblectures en met kennisclips. En kennisclips zijn echt opnamen van 2 minuten waar iets heel moeilijks wordt uitgelegd. En we zien dat studenten dat enorm waarderen. Die vinden die weblectures heel belangrijk. Ze hebben één bij één academie zelfs, een aantal studenten hebben het afgedwongen dat docenten het gingen doen. En we zien in het gebruik, omdat we dat meten, dat met name voor de toetsen die kennisclips vaak bekeken worden. En dat betekent dat die studenten dus tevreden zijn over ons onderwijs. En aangezien we dat heel erg belangrijk vinden, is dat een hele mooie stimulans voor anderen om ook kennisclips en weblectures te gaan gebruiken. We zullen geen top-down strategie gaan benaderen. Tegelijkertijd worstelen we dan wel een beetje met het idee, je zult top-down wel iets moeten doen in faciliteren en verleiden en helpen, omdat het anders niet tot stand komt. Maar een top-down strategie zo van, nou, de bestuurder en de beleidsmakers die schrijven een mooi verhaal en daarmee is het klaar, dat gaan we niet doen. Wat een worstelpunt natuurlijk zal zijn, is op het moment dat je open lesmaterialen gebruikt, wat is de kwaliteit van die lesmaterialen? En dan kun je zeggen, nou ja, als het van Harvard is, dan zal het wel goed zijn. Maar als je zelf dingen ontwikkelt, dan kun je zeggen, nou, de professionaliteit van de lector en de docent, nou, die staan ervoor. Maar de vraag is of je ook behoefte zou hebben aan een soort kwaliteitssysteem als het gaat over die zelf ontwikkelde materialen. Misschien is het ook weer een onzinvraag, want nu wordt dat lesmateriaal ook door de docent zelf gemaakt, alleen dat is wat minder openbaar. Maar met dat het openbaar wordt en hergebruikt wordt, wordt die vraag naar die kwaliteit en die kwaliteitsborging dus groter. En dat vind ik nog wel een vraagstuk hoe je dat oplost. Het is een declaration, dus er staan intenties in. Dat was ook zo met Open Access Berlin. Dat is bij Saxion nu verwerkt totdat we dat beginsel hebben opgenomen in ons publicatiebeleid en dat we bezig zijn om het ook echt vorm te gaan geven. Dat gaat hier natuurlijk ook gebeuren. Alleen dit is een weg die je stap voor stap afgaat. Het is niet iets wat je afkondigt en dan is het morgen allemaal gereed.